De Bosse basketballers liepen eigenlijk de hele wedstrijd achter de feiten aan. Toch werd het in het vierde kwart nog even heel spannend. Maar uiteindelijk bleek het Oostenrijkse Magnofried Gusung met 66-72 te sterk. Een domper. Thuis moet je deze game eigenlijk gewoon winnen. En ja, we waren heel dichtbij, met name op het laatste kwamen we terug tot 3 punten. En op dat moment hadden we moeten doordrukken, maar ja, dat hebben we niet gedaan. Ja, uiteraard balen we allemaal stevig. We weten dat we dit soort wedstrijden thuis moeten winnen om een goede kans te houden om door te gaan in deze league. Dat hebben we vandaag niet gedaan, dus uiteraard zijn we teleurgesteld daarover. En wordt overwinteren in de Europa Cup nog een lastig verhaal. In de pool moet SPM Shooters uit wedstrijden gaan winnen, wil het nog een kans maken op een plek in de volgende ronde. En dat is een moeilijke opdracht. Ja, dat wordt zeker lastig. Dat betekent in elk geval dat we daar moeten winnen met 7 punten verschil. Om onszelf nog een goede kans te geven om door te gaan. En ook de andere uitwedstrijd die er nog is, die zullen we ook moeten winnen. Thuis winnen is gemakkelijker dan uit, maar ja, we moeten gewoon alles op alles zetten. Stunten dus. Ja, uiteraard is het geloof er nog. We zijn nog niet klaar. Er zijn veel wedstrijden te spelen en er kan van alles gebeuren. Maar het is de taak is moeilijker geworden dan die was. Volgende week staat SPM Shooters alweer voor het volgende Europese karwei. In Slovenië wacht tegenstander Zlatorog.